Op vele verzoek terug in het theater Indouchabele. Een absolute tip voor iedereen die hem nog niet heeft gezien. Voor iedereen die hem al wel gezien heeft, gewoon nog een keer gaan. Ja, hij is er weer. U heeft hem vast gemist. Die goeie ouwe Harry Vermeulen. En laat hij nou het volgend seizoen weer het hele land afreizen met zijn hysterische en hilarische avonturen met Harry in de keuken. Inderdaad, in de keuken. Van zijn eigen snackbar. Wat een heerlijkheid. De frikandellen, gehaktballen, eiersalades en berenhappen vliegen je om de oren. En toch zal hij er weer alles aan doen om de boel een beetje netjes te houden. Nou Harry, laten we maar zeggen dat dat gaat lukken. Volgend seizoen dus. Harry Vermeulen in Harry in de keuken. Zakdoeken mee, want het wordt weer huilen van het lachen. Het Nationale Theater brengt de internationale theaterhit The Children over het klimaatprobleem. Kruip achter de geraniums vandaan en vier het leven met een nieuwe comedy van de knuffelbejaarde Hendrik Groen. Mijn man begrijpt me niet is een hilarische comedy bomvol vrouwen onder elkaar grappen, vriendschap en ontroering. De Tolk van Java is een ontroerend verhaal over de trauma's van ons koloniale verleden. In De Verleiders Female nemen de vrouwen het over. Brandende kwesties komen energiek, vilijn en kritisch aan bod. Na Zwart Water, Noem het maar Liefde en King Lear komt toneelgroep Maastricht in het nieuwe theaterseizoen met prachtige producties naar Venlo. Peaches, De Laatste Getuige, Jongvrouw en The Great Gatsby. Wij waren goud en gelukkig. En jij vertrouwde mij jouw allerzachtste hart toe. En daarmee had ik meer dan wie dan ook. Zij vindt mijn overhemden prachtig. Ze wordt treurig, omdat ze nog nooit zulke mooie kleren heeft gezien. Kon ze de tijd maar terugdraaien. Strepen erdoor en opnieuw beginnen. Of ik denk dat dat mogelijk is? Hier ben ik terug. Deze 4 voorstellingen zijn met korting als serie te boeken.